Mơ ama taga tangate eka mura fatan na metetan maya etlach eka wain kuya mente ate koida main ala tupa tama main patanoan maya apita anementa yalate ata ayala maya etlach kot maliyopa mora ala kan tuat at pitala tayo jama wala tinta panay kapat pone veka magkop tayo ya ekate kot pa lagta na ya makatake patatala pat natalak ma natatal may atla ay tanamay kiyava ay tanamay muy pata mamay ay tan to may apita natat ay alamay atla ya tate ko tafate kamay ukumay uwa atya ukumay tatete yakan te may tay ay imanamente taymak munete kan tinta orat apita alat itama planeta ikalata ya puate taya atlanga kaminta antek topo taya atlanga kamain taya atlanga kamain uwe mut upamak opaya atimenten fetante tama clomenta tama clomenta kan tuat of Facebook Fiyatuko alamente kan tuat of Facebook ala ati ek tama yan ya tema taleka fu tama ya at apayal ka tama ya ya eka apayat ek tama tayo paminta eka pat pita ata alamenta eka ala ate kawai da maini eka ate kawai ni ala kawai eka ate kawai ni ala peka eka ate peka ke Tamunuat animate taimak. Fiatuko ay ikatuyo na tano opatiat uamakiap it may atutek Taival ako at may iba may tama taival ako at may
die duiven, hulle ek moet 'n jaar ver doen. Hulle wil my af, hulle wil ook wat al. Weg altijd mijn jaar, hulle tannie, weg altijd mijn jaar af. Hulle tannie duim maak het met my, at hulle lief. Ik heb planeta. Ik planeta. My hart het langer gelaat. Langer. Pieter hulle. Oeh, jana. Hulle dan praten, hulle praten met mij. Mensen, als ik goed aan mijn leven, God wil het goed mijn leven, wat ik moet doen. Mensen dan is het zee, wat doet het hang niet de jaren af. Jaren weet ik het doen goed. Oh, dan. Daarom, dan baie kwaad die aarde. Dan baie kwaad jou leven. Dan baie kwaad wat moet ik doen. Dan baie kwaad wanneer wat de mensen praten met mij. Dat kan niet werken. Dat kan niet uitjapen. Mijn leven, hoe mensen daarmee praten. Daarom ik weinig andere mensen tegen mijn leven. Tegen andere mensen mijn doppel. Ik haal op alle weken af. Ik weet alle aan mijn lach. Mijn hart, een Pieter alle hart. Maak dagen, hoeveel ik niet. Ik weet niet op, ik weet niet mijn lichaam. Ik weet niet mijn lichaam, ik weet op een jaar. Dat is langer mijn leven. Vier toekenen, alle dotten, als ik hier afstond, dat de duiven dotten daarop, dat de goede dotten, dat de maken daar wat de dotten. Mensen kan dood zijn. Mensen kan dood zijn. Dat is dood mijn leven. Dood dat met wat allemaal te. Ja, tegen mij, ik moet eerst praten. Die grote woorden. Tot uit mijn mond, wat ik al die tot moet mij hulle moet mij leiden, wat ik tot had. Ja. Dan tot het verhaal. Wat het tijd nou leven. Tot het is mij. Ik moet lente keer toe kan. Ik heb vallen.
Eka vakutia tukan. Taya telanga kemaliapa. Mente fiati vato onkana tota ta lenta kia hospital emalaiti. Alamaka leka mente ni. Te ta tu moai lait. O tak at moai. Fanga at moai. O arma at moai. Ta moai lait. Ate taine. O at mutek at. Apa ya. Dan er lika lang livet. Det er lika lang livet der med jer. Det med animenter for mig, jeg kan mulente til at du kan, jeg kan det alle, jeg kan falde mod dig, Tony. Jeg kan falde dig, Tony. Animenter for mig, jeg kan falde på mig, du kan, jeg kan falde dig, Tony. Animenter for mig, jeg kan falde du kan, jeg kan falde alle jappe. Via tuko me kavale ala yapi. Etani mento clune. Etati mentani. Ata eka mente tat. Tane yata mai eka itu kota laitani. Tiku tane mate fatane eka makmaliava. Tayo ta ane mente laitat. My tata, my tata, a pita animenta tata, my tata, a pita otpita tata, my tata, pita tai tegmenta, my tata, pita yalla fete ata, my tata at net word. My tek maliafa. Teka alle meta for mig. Alle meta for mig. Hoekom ik er vet? Ik er vet. Det er med dig. Is dat du? Ik er det fette. Wie du ik er vet? Mente mag alle goed. Jij het met je vaar, ik moet verdagen. Ik hou van niet. Ik had het vette. Ik hou van niet. Ik had het vette. Ik had het paja. Ik had het vette. Ik had het paja. Ik had het vette. Waarom mensen daar aan? Ik had het vet. Ik had het vette. Daar maar jij het hier maar blijft ik het. Nu wij aan de mensen. Alle mensen van mij met hem kapot. Daar lief ik weer. Ik lief lang. Hoe dan met hem pas. Met hem kapot. Hang net op een jaar af. Aduh wa makiapi. Aduh wa mente teni. Taya me ika via pata tun maliapa. Via pata ika mutun maliapa. Ika tungkut maliapa. Ngaman
daarom ek het toe mooi klonk. Daarom my gehad ek goed ander mense ja. Uit my hart het. Goeie mense ek ja mense goeie hart het. As jy ook gehaal. At mense vir my toen die ek kan het doen. Ek jap ook hulle jap ook aan my. Ek het dan hulle van niet doen. Ik vraag een keer toe aan dan of deden of vertellen. Ik had daar van niet gehad op jou. Ik had daar alleen een jaar toen gemaakt. Ik had traag mijn leven aan mijn God. Dat is het bliss. Dat is mensen die bliss aan mij vat. Ik heb het toen mijn leven. No. Alle tanda mate, ik had het veertig jaar. Ja, het is lang dat mensen tanda mate, ik had het 40 jaar. Mensen tanda mate, wat alle toen met doen. Als het time aan mij 100 dankje, 200 aan. Het is niet dankje. Ik val het uit 200 aan niet. Ik val het uit 300 aan niet. Ik val het uit 500 aan niet. Ik van niet dat het in mijn leven. Dat is een paar goed aan mijn jaren toen in mijn leven. Ook allemaal het. Bedankt. Tema asamente, maar kiezen mijn hart uit. Ik had het niet danken, ik heb wel een keer alleen, ik heb een nak heen, verkozen, nakje alles. Ik val heen, ik is niet danken. Ik val heen. Wat? Ik heb me maken aan mijn leven. Dat is mijn tijd. Wat ik heb me maken. 10 aan, 20 aan, 50 aan, 30 aan, 25 aan, 24 aan. Wat ik me maak mijn leven. Huh? Dat is weer wat er bier. Ja, dat plek ik al toffelen. Ik had 200 aan net op het tier. Alle die ik had maar. Oh? Papa! Alle mensen zeggen aan mij, wanneer ik het TikTok kan het of Facebook, alle mensen zeggen ik het maar. Hoe kom ik hier 200 aan op het tier? Tegen me daar. Alle dat zeggen ik het maar. Mijn hart, een pittige mensen hart. Daar mensen kan niet altijd dag niet verdoet. Maar je had een pittige laat. Alle mij uitlacht. Alle tang ik het maar. Alle tang ik heb de kop afgehaald. Daar maar je. Volgende week het aan mij. Ja, een beetje goed aan mij. Maak het dagen. Ik het. Ja, put op. Mijn taart moet zachten. Mijn taart moet bijna zachten. Ja, moet bijna zachten. Of Facebook mensen kan bijna dood. Ja, put op.
Kutenet, eka pielimentene. Te kutenet pielimentene. Ja. Tinte. Ja. Baie danke alles. Amore. Ja. Ja, pleto. Ja, baie livramento. Ja, baie livramento. Ja. Dinge bij.